Er is van alles te krijgen op de Lammertse Met in Sint-Anne. Jetbijen, cheese, rekke iel en vanzelfs lamkes. Een van de bekendste Beeldske exportproducten is rek, de Beeldstar Ierappel. En wij hebben hier een stichting, dat is de Stichting Beeldse Eerappelweken. En die promoot de eerappels ook zo. En dan doen we, om die Beeldstar hier onder de aandacht te brengen, doen we elk jaar hier het kampioenschap Beeldstar schillen. En dat werkt het zo. Je krijgt een schaal met je appels, pak een mesje en dan maar skielen. Na het vriend van de tijd worden de appels wegen en wordt al kilo's opskreun. De tijd waarin je skielen matten, 268 seconden, is symbolisch. Dat stond voor 268 jaar dat daarvoor voor het eerst de appels op beeld gebouwd worden zijn. En we houden alle keer hetzelfde aantal seconden aan van het beginjaar, want anders kun je het niet vergelijken. Hè. De wedstrijd is voor de 11e keer houden en blijkt ook buiten Friesland populair. Klaas de Boer komt speciaal uit Amsterdam om te skielen. Ik doe het elk jaar hier. Ja, elk jaar kom ik een lammetje met. Dags had hij nog nooit een prieskemanne hoesnaam. Tegen een vrouw kan er maar niet op schillen, denk ik. Vrouwen kunnen draaien en snijden tegelijk. Een man kan maar één ding tegelijk. En hij had gelijk kregen. De winnaar dit jaar is Annie Pasma met 2294 gram on skiel de Beeldstar.